In Wansum vond zaterdag het Wienbullenbal plaats. Nadat afscheid was genomen van prins Guus, werd oud-vorst Mark Weijers onderscheiden als lid van verdiensten. En oud-voorzitter Mark Beterams uitgeroepen tot erelid. Vervolgens kon de jacht op de nieuwe prins beginnen. Net uitgekomen, hoe was dat? Ja, helemaal geweldig hè. Nooit verwacht en toch de eer gekregen. Dus ik ben hartstikke trots dat ik als prins van de Wienbul hier mag staan vanavond. Ja, door dik 2,5 maand heb ik een geheim moeten bewaren voor familie, bekenden en vrienden om het geheim van ons als priester te geven inderdaad. Hoe zijn ze bij jou terechtgekomen? Nou, ik zit bij de jeugdcommissie en ik doe ook weer de bouwcommissie. Dus uiteindelijk ze willen de jeugdwagen gewoon gaan verbouwen. Dus ja, Tom had ik een over 10 minuten gaan kijken naar de jeugdwagen. Ja, dat is geen probleem, dat doe ik even. Maar ja, we hebben net het kinderfeestje van mijn dochter gehad, dus ik krijg eigenlijk weinig tijd. Maar goed, we zijn er toch heen gegaan. En uiteindelijk kwam er de vraag van, ja, Tom, wil je de prins van de Wienbul worden? Dus mijn eerste reactie was van, ik, prins van de Wienbul? Ja, gij? Ja, en natuurlijk de vol overtuiging geef ik ja als antwoord. Dus ja, dat is iets wat, dat keer me eens in mijn leven kreeg je die vraag. En ik heb een Carlos Vierder van Thuis uit meegekregen, 12 jaar bij de raad gezet, dus ja, zoiets ga ik gewoon doen, dat doe je. Dat is gewoon altijd ja. Dat zien we gewoon doen en daarom staan we vanavond hier. Op welk leugentje ben je stiekem toch het meest trots? Nou, dat was eigenlijk, we waren gisteren met die dochter zwemmen van mij en er was een jongen die had een beetje vermoeden dat ik prins ging worden. En die wou shampoo van mij nemen, dus ik zei op een gegeven moment van, hier de prins heerlijke shampoo. Ja, en dat is een leugentje, niet echt een leugentje, maar dat is wel hetgeen wat eigenlijk het gekste wat ver is gekomen de laatste dagen. Waar kijk je het meest naar uit? Nou goed, ik heb natuurlijk 12 jaar vanuit de Rode Carnaval mogen blijven, nu bestuur, dus eigenlijk alles wat je meemaakt tijdens het carnaval is gewoon super mooi. Ieder moment moet te pakken en ieder moment moet te beleven op de manier zoals het dan op dat moment verduurt. Maar eigenlijk alles is gewoon iets wat je mag gaan beleven, dus eigenlijk alles. Ja, het carnaval geslaagd als je gewoon carnavalswoensdag terugkomt bij een carnaval dat je denkt van ja, dit jongens, dit was het. Dus dan is het geslaagd carnaval. Alle momenten die je hebt moet je metpakken en geslaagd is gewoon als je een voldaan gevoel hebt uiteindelijk naar de carnaval. Dit is de laatste keer hier in deze Wienbulentempel. Hoe ziet de Wienbulentempel er op aswoensdag uit? Ja, zoals ik al zei in mijn proclamatie, hij is gesloopt. Maar goed, we gaan met z'n allen een gruwelijk feest van maken. En ja, zoals er nog bij staat, hoop ik dat er nog bij staat, maar we doen ons best om een flink te gaan slopen in elk geval. Met deze dag geen telefoon of vervoer, want we zijn met de Wienbul on tour.